zo die kletje voor het feest. De kletjes die we hebben, die hangen hier in deze rek. Loop je er even met? Ja. Kijk, die hangen. Oh, dank u, juffrouw. Alsjeblieft. Schat! Puntje van die kletje. Mwah. Wat? Mwah. Du vindt je niks, hè? Dat zeg ik toch niet? Ja, maar zo duis waar. Wie? Ja, zo wie stikt duis. Tja. Du duis net wie een koe. Du vindt je niks, hè? Mwah. Kom, we gaan. Wat is? Niks is, we gaan. Toch normaal? Toch zelf normaal. Nog een prachtige dag. Nu lopen ze door. Ik ben al de ganse dag best aan het lamenteren. Hier. Hopsa, vooruit. Kom. Zeg. Wat mensen dich wel niet. Loop naar boven. Kom. Mensen dat zo leuk best. Ja. Kom, vooruit. Goedemiddag. Dag, mevrouw. Mam, wanneer krijg ik nu een iske? Dadelijk krijgt ze een iske. Eerst een paar nieuwe boksen. Ik geloof helemaal geen nu boksen. Jawel, tuurlijk krijgt ze nu boksen. Kijk eens wie ze erbij loopt, zie met een hoog water. Maakt me niks uit, ik wil naar huis. Eerst een paar nieuwe boksen. Hier, wat vindt ze van die? Wat een dom box. Dat hoef ik niet. Nou, voor de rest hunk je ook niks tussen. Ik heb er wel naar de CNA gewoon. Kom. Mensen, nou echt dat ze leuk best. Ja. Droed komen. Kom. Naar een andere winkel. Nee, laat maar, dit is goed. Dit is goed, ja, dit is Wil goed. ze nu al? Ja. Dan doe je hem even passen. Nee, neem zomaar met. Nee, die geeft even passen. Nee, neem zomaar met. Die geeft zich passen. Nee, neem zomaar met. Ik wil dat ze geeft passen. Vooruit. Ik vind je toch dom. Wil ze nu aan of niet? Nee, laat maar. Man. We gaan wel even gezangers kijken. Sorry, hè, mevrouw. Kom dat vergo... Kom dat... Niks meer aan te vangen. Wat doe ik hier nu met de jongen samen weg? Wat heb ik nu gedaan? Val ik hier nu als man? Kan het niet meer goed doen? Wat heb ik nu gedaan? Mogen ik eens gaan vragen? Herkent je dit probleem? Wat zou je hiermee doen? De jeugd wordt astma vrier, leut zich niks meer zeggen. Wat moet ik hier aan doen? Mag ik dan weer scholen als het echt niet anders kent? En als ik moet huilen, begeer mijn tranen dan, wek het me hier met helpen als het echt niet anders kent. Mag ik hulp vragen, zodat het beter gaat? Krieg toch allemaal de kleier, val voor mijn part allemaal dood. Loop mij niet zo te commanderen en voor die box ben ik te groot. Ik heb geen zin om te gaan passen, koud ik zelf maar een rok.
Hou af met al die truien en die jassen en kroep maar zelf in dat hoek. Mijn moeder wil de lijn maar kopen. Al mijn tijd wordt verspild. De hele dag door zit er lopen. Shoppen is alles wat ze wilt. Ik kan zo mee de winkel mailen. Dan pas ik toes, dat is best fijn. Nu kom gewoon een spelje spelen en koop de kleier meer online. Hou ik haar in mijn van te houden. Twee zachte arm om mij her. Die mij altijd beschermen zouden. Ik voel me zo verdomd alleen. Die mij altijd beschermen zouden. Ik voel me zo verdomd alleen. Die mij altijd beschermen zouden. Ik voel me zo verdomd alleen. Kom het gewoon. Jongen, wat een weg, hè? Oh, zeg me goed, ik heb dat kneupen. Ik weet het. Och, die vuur moet En dan ook nog zo wie. Ja, oh, hier, kom, de beste wiet. Oh, Hier, hier. ja, rechtdoor. Aha. Kijk goed, hè? Trapje. Oh. Ja. Jongen nog. Aha. Dat is mijn schat. Ja, Ik ga even bij de boksen kijken. ja, goed. Dag, juffrouw. Hier, kom eens kijken. Hier, deze kant. Kom. Oh. Daar is het voor dich, volgens mij. Weet, dan denk ik. Goedemiddag, kan ik u helpen? We kijken even rondje. Als het is, dan... Als het is, dan nu achter het. Dat is goed. Ja. Ja. Ik denk dat dit wel een leuke man is. Ja. Die ga ik pas. Fien. Ja. Hier stukje. Daar, Oh. alle. Allee dan. Anne, is uw vriendin aan het passen? Nee, die moest jou nu uit. Nee, kwats, die pas in boeks, ja. Ja, ik dacht al. Zeg, Ja. en alles kennen van je? Ja, de ganse boeks, hè. Goed, als je het is, dan... Dan werd je het. Ja. Zien, kom eens. Wat is? Kijk toe eens wat die box kost. Belachelijk. Voor één boeks. Nee, man. Ik wil me hier niet lopen schamen. Bedoelste? Anne, wie beveelt de boek? Ze paste niet. In het budget, ja. Nee, om mijn wat? Och, man, kan toch niet? Een boeks van 180 euro. Is die met goudje stuk of zo, hè? Jongen. Zwieg toch. Nee, man. Voor dat geld kan ze 6 boeksen kopen. Nee, dan moet je naar de A-C-T-I-O-N gaan. De A-C-T-I-O-N. Wat is dat? De Action. Action. Dat is een nieuwe winkel hier achter op de hoek. En daar krijg je boeksen van een paar uur. Oh, nou kom, dan gaan we daar kijken. Nou, een fijne dag. Ja, dank je, dag. Zo. Niet uitbeleefd. Ja, man. Is nogal een werk. Kunt lukken. Ja,
Ja, Die goed wat ze opzet. ja, houd die toch vast. Jongen, een box van 180 euro. Belachelijk. Dat durf ik ook niet aan te doen. Ja, jongen nog.